Goedemiddag iedereen, welkom op mijn YouTube kanaal. Ik ben Sinaida Wijmans. Als je nieuw bent op mijn kanaal, wil ik je van harte welkom heten. En abonneer op deze kanaal. Druk op de notification bell, zodat je op de hoogte kunt zijn van alles wat ik op deze kanaal ga delen. Aan mijn abonnees wil ik zeggen thank you, hartelijk dank voor het ondersteunen van mijn kanaal. Zoals jullie hebben gezien gaat deze video over Saramaccaans leren lezen en schrijven binnen 10 minuten. En ja, het kan. Als je me goed volgt, dan is het heel makkelijk. Ik ben namelijk een Saramaccaanse jonge dame. Geboren en getogen in Sipaliwini, in het binnenland van Suriname. En daar praten we dus Saramaccaans. Een heel mooie taal. En alles van deze taal en traditie boeien me. Ik hou me echt bezig daarmee. Ik hou ervan. En shout-out naar de persoon die mij Saramaccaans heeft leren lezen en schrijven. En dat is niemand anders dan broeder Michel Jona. Bij de kinderclub jaren geleden heeft hij ons dus leren lezen. Het Saramaccaans leren lezen en schrijven. Ik ben geen expert. Nope, dat ben ik niet. Dus ik ga gewoon overdragen wat ik geleerd heb. En hoe ik het geleerd heb. Ik ben dus open voor correctie. Als ik iets heb gezegd waarvan jij vindt dat het anders is of niet klopt, mag je het sowieso onder mijn video hier op YouTube melden. Ja? En ook als je vragen hebt, mag je die ook stellen onder mijn video. Yes, ik ben geen expert. Dit is gewoon wat ik geleerd heb. En trouwens, deze schrijfwijze wordt ook door de meeste mensen gebruikt. En het is volgens mij de juiste schrijfwijze. Oké, we gaan beginnen. Dit is het alfabet. Ik hoop dat jullie het goed zien. Even laat me goed zitten. Dit is het alfabet. Ja. Dit is wat we gebruiken. Logisch hè, dit is hetzelfde alfabet. Wat we gebruiken als we Saramaccaans schrijven en lezen. Ja? Maar er zijn een paar letters die veranderen. Nou, ze veranderen niet echt, maar er komen trema's op die letters en er is één die echt verandert. Ik ga jullie dat laten zien. Hier hebben we de korte klank O, de korte klank E, de lange klank O en de lange klank E. Dit zijn de letters die veranderen als we Saramaccaans gaan lezen en schrijven. Hoe ze veranderen, laat ik jullie zo meteen zien. Dit is de verandering. Deze korte klank O met 2 trema's erop in het Saramaccaans wordt dan niet meer als O gelezen, maar als O. Deze E, korte klank, met trema's in het Saramaccaans wordt gelezen als E, met trema's. De lange klank O, met trema's in het Saramaccaans, lezen we als O. En de lange klank E, in het Saramaccaans met trema's, lezen we als E. Goed begrepen? Dus, nog eens. O, E, O, E. Dit goed onthouden. Heel even mijn camera goed zetten. We gaan door. Ik zei dat er één letter was die wel verandert. En dat is dus de U. In het Saramaccaans lezen we en schrijven we de U. Schrijven we de U als U. De U wordt dus vervangen door de U. Ik heb er een voorbeeld van.
Hier staat geschreven luku. Als je het gewoon zou lezen in het Nederlands staat hier luku. En dat betekent kijk. Maar als we Saramaccaans schrijven, gaan we dit niet met O-E schrijven, maar gewoon met een U. Je leest de U dus gewoon als U. Dit is dus de juiste schrijfwijze van luku. En zo ook alle andere woorden waarin de U voorkomen in het Saramaccaans, schrijven we de U als een U. Heel belangrijk, niet vergeten. Bepaalde mensen zeggen dat het ook goed is als je het met O-E schrijft. Maar volgens mij is dit de juiste schrijfwijze. Oké. Ik heb dus uitgelegd dat de O met trema's erop als O gelezen wordt. Dit is een Saramaccaans woord, dus we lezen het als volgt. Koluku. Als deze O geen trema's zou hebben, zouden we dit woord lezen als koluku. En dat betekent weer iets anders. Als het trema heeft, lezen we koluku. Dat heb je wel begrepen, hè? Ik hoop het. Hier hebben we weer een ander woord. Hier staat geschreven. Probeer het te lezen. Lembe. Hier staat geschreven. Lembe. En dat betekent niks anders dan likken in het Saramaccaans. En hier hebben we de lange klank. Maar het heeft trema's op de O's. Dus we gaan niet lezen lo, zoals je normaal zou lezen, maar we lezen lo. Omdat het gewoon 2 trema's heeft op de O's. Yes. En we hebben de lange klank E. Maar het heeft trema's op. Dus we gaan het lezen als volgt. Probeer. Le. Normaliter zou je het lezen als le, als de trema's niet erop waren. Maar het heeft trema's. Dus dit woord lezen we als le. Hier staat geschreven een woord met 2 O's zonder trema's op de O. Hoe lezen we het dan? Hoppo. Als deze 2 O's dan trema's zouden hebben, zou dit woord gelezen worden als hoppo. Maar dat doen we niet, want de O's hebben geen trema's. Dus we lezen hoppo. Als je dit hebt onthouden, ga je heel goed Saramaccaans kunnen lezen. En schrijven natuurlijk. Hier hebben we de korte klank e. Maar zonder trema. Dus we lezen dit woord als volgt. Ze. Als deze e dan trema zouden hebben, zouden we het lezen als ze. Begrepen? Ik heb hier een woord met een korte klank o en een lange klank o. Zonder trema's. Dus we lezen dit woord als volgt. Koko. Stel eens voor dat er op deze o's trema's zou zijn. Dan zouden we dit woord lezen als koko. Ik hoop dat je dit goed hebt onthouden. Oké. Heel veel mensen schrijven Saramaccaans op Facebook, waar we bijna allemaal elke dag zijn. En je ziet dan bepaalde dingen. En dit is één van. Een heleboel mensen schrijven aan het eind van bepaalde Saramaccaanse woorden ha. Bijvoorbeeld, ambedide. Achter dide zie je dan een H. Maar dat bestaat niet. Dat moet je gewoon nooit doen. Er komt geen H aan het eind
van geen enkele Saramakaans woord. Als je vindt dat dit niet op waarheid berust, ga onderzoeken. Geef me dan voorbeelden van woorden waarvan jij denkt dat ze wel eindigen met een H. Echt aan het eind een H. Dat bestaat niet. Ik zeg dat dat niet bestaat. Als jij kan bewijzen dat het wel bestaat, no problem. En dan laat je het ook zien. Dan wil ik dat woord wel zien. Even lezen wat ik nog aan jullie wil leren. Oh ja. Als er iemand is die een Saramakaans woord kent, dat begint met het letter R, like R, een Saramakaans woord, schrijf dan onder deze video dat woord op. En sorry, ik ben zeker dat er geen enkel Saramakaans woord bestaat dat begint met R. Met denk je zo. Maar als je een woord kent die daarmee begint, write it down. Onder aan deze video. Ik wil dat woord graag zien. Het is gewoon om even goed na te denken. Niet omdat ik zeg dat het niet bestaat, moet je ervan uitgaan dat het niet bestaat. Ga even onderzoeken en kijk als ik gelijk heb of niet. Wat ik jullie nog wil laten doen is een woord opschrijven. Onderaan deze video bij de reacties. En als je dit woord goed, of nee, het is een zin. Als je deze zin goed schrijft, dan heb je deze les goed begrepen. Ja? Want alles wat ik daarnet heb uitgelegd, komt voor in deze zin. En luister goed. Het is een heel makkelijke zin. Als je in het binnenland woont of als je Saramakaans praat, gebruik je deze zin elke dag. Als je beleefd bent trouwens. Want dit is gewoon de manier waarop we groeten. Als je het goed kunt opschrijven in het Saramakaans, dan heb je dit begrepen. En dan heb je gewoon de basis van hoe je Saramakaans moet schrijven en lezen. Het is heel makkelijk. December undeno. Dat is dus vragen hoe het gaat met iemand of een groep mensen. En het antwoord erop is udeo. Als je dit goed kunt schrijven, dan heb je dit echt begrepen. Probeer het. December undeno. En dan eronder het antwoord udeo. Met de juiste trema's, met de trema's op de juiste klanken. Als je dit goed gedaan hebt, chapeau, dan heb je het echt goed begrepen. Ja? We zijn dus gekomen aan het eind van deze Saramakaanse les. Als je het leerrijk hebt gevonden, laat dan een thumbs up achter. Laat je reactie achter. Deze video mag je sowieso delen. Jongeren of zeg maar ook ouderen die hun taal niet kunnen schrijven of niet kunnen lezen, kunnen deze video heel goed gebruiken. En ik heb het in het Nederlands gedaan. Het gaat om een Saramakaans les, maar ik heb het speciaal in het Nederlands gedaan. Omdat er heel veel jongeren zijn ook die van Saramakaans afkomst zijn en hun taal niet kunnen praten nog begrijpen. Dus als ik dit in het Saramakaans zou doen, dan zou je me ook niet snappen. Je zou ook niet weten waarom het gaat, omdat je het Saramakaans niet verstaat. Dus ik heb het gedaan in het Nederlands voor jullie. Als er mensen zijn die vinden dat ik dit in het Saramakaans moet doen, dan doe ik het ook graag. Vergeet niet te abonneren op deze kanaal. Vergeet niet te abonneren, want zo ondersteun je mijn kanaal. En aan de mensen die al geabonneerd hebben, thank you. Ik ben op naar de 700 abonnees en daar ben ik super blij mee. Dank jullie wel voor jullie ondersteuning. Vergeet niet te abonneren. En tot de volgende keer. Lobby voor jullie allemaal. Doei doei!